Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar wil het Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel, snuit, ik ben eruit. Bobo, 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 Bobo. Hey, Snuffelsnuit. Ik verwacht vandaag een belangrijke brief, maar de postbode is nog niet geweest. Bobo, kom je nu eindelijk eten? Ja, ik kom. Bobo, waar bleef je nou? Wij zijn al bijna klaar met ontbijten. Er zijn belangrijkere dingen dan eten, mam. Oh ja? Jij moet toch eten om groot te worden? Oh, maar ik heb helemaal geen trek. Ik wacht op een brief. Oh, wat voor brief dan? Een brief van de tekenwedstrijd waaraan ik heb meegedaan. Oh, jullie zullen trots op me zijn. En waarom dan wel? Omdat ik de eerste prijs zal hebben gewonnen natuurlijk. En dan word ik pas echt groot. De grootste tekenaar van heel Wortelberg. Je bent in ieder geval de grootste opschepper. Ja, hoe kan je nou weten dat je gewonnen hebt? Dat voel ik gewoon. Oh, ik wil Tjerk zijn gezicht wel eens zien als ik hem de prijs laat zien die ik heb gewonnen. Nou, Bobo, Krabbel heeft wel een beetje gelijk. Je kunt beter de brief afwachten voordat je gaat dromen over een mooie prijs. Je kent toch het spreekwoord, je moet de huid niet verkopen voor de beer geschoten is. Bobo, kom nou eerst even een boterham eten. Geen tijd. De postbode is net geweest. Een brief voor mama. Nog één voor mama. Zie je wel? De brief van de tekenwedstrijd. Beste Bobo, via deze brief delen we je mee dat je de tekenwedstrijd helaas niet hebt gewonnen. Snuffelsnuit, hoe kan dat nou? Niet gewonnen. En, meneertje opschepper, is je brief erbij? Nee, alleen wat brieven voor mama. Ja, doei. Ik kon Krabbel natuurlijk niet vertellen dat ik al een brief gekregen had waarin stond dat ik de wedstrijd helemaal niet had gewonnen. Wat zou ze me uitgelachen hebben? Daarom bedacht ik dus het vetgave plan om zelf een brief te schrijven waarin staat dat ik de wedstrijd wel gewonnen had. Kijk eens! De brief van de tekenwedstrijd is toch nog aangekomen. En heb je gewonnen? Natuurlijk. Er staat zelfs dat ik de grootste tekenaar ben van heel Wortelberg. Lees zelf maar. Je meent het. Oh. Wow, heb je echt gewonnen? Ja, dat zei ik toch al. Dat is geweldig, Bobo. Oh, ik ben trots op je, hoor. En waar staat dan wat je gewonnen hebt? Dat is een verrassing. De eerste prijs wordt nog opgestuurd. Doei! Oh, nu moet ik ook nog een prijs verzinnen om Krabbel te overtuigen dat ik echt heb gewonnen. Hoi, hoi, Bobo! Ik moet je wat vertellen. Oh ja? Wat dan? Nou, ik heb een brief gekregen. Ik ook! Ja, want ik heb meegedaan aan de tekenwedstrijd. Oh ja? En ik heb de eerste prijs gewonnen. Hoezo heb jij de eerste prijs gewonnen? Nou, kijk, daar staat hij. Snuffelsnuit. Ja, dat dacht ik ook toen ik hem voor het eerst zag. Maar wil je er even op letten? Want ik moet nog een klusje gaan doen voor mama. Tot zo. Tot zo. Snuffelsnuit. Die Tjerk heeft echt de eerste prijs gewonnen. Oh, Bobo. Is dit jouw eerste prijs? Wat goed van je.
nu echt heel trots op jou, hoor. Stel je voor, mijn eigen broer, de grootste tekenaar van heel Wortelberg. Ja, de grootste. Hoi, hoi. Hadje. Ja, Bobo, ik dacht, ik neem mijn eerste prijs toch maar meteen mee. Mijn mama was zo trots op me. En wat vinden jullie van mijn eerste prijs van de tekenwedstrijd? Mooi, Tjerk. Heel mooi. Dankjewel. Doei. Dag. Bobo, als dat Tjerks eerste prijs is... Daar is jouw prijs dan. Nou, eigenlijk heb ik helemaal geen prijs. Nee, ik deed maar alsof ik gewonnen had, omdat ik de hele dag had lopen... Opscheppen. Ja, zeg het maar. Opscheppen. Ja, hey, mama, ik wou gewoon dat jullie trots op me waren. Mijn lieverd. Wij zijn altijd trots op jou. Echt? Ja, zolang je maar geen domme dingen doet. Ja, het was inderdaad heel dom wat ik had gedaan. Snuffelsnuit!